Het heilige evangelie naar de schrijving van Marcus. Het begin van het evangelie van Jezus Christus, de Zoon van God. Gelijk geschreven is in de profeten: zie, ik zend een engel voor uw aangezicht, die uw weg voor u heen bereiden zal. De stem des roependen in de woestijn, bereidt de weg des Heren, maakt zijn paden recht. Johannes was dopende in de woestijn en predikende de doop ter bekering tot vergeving der zonden. En al het Joodse land ging tot hem uit en die van Jeruzalem. En werden allen door hem gedoopt in de rivier Jordaan, leidende hun zonden. En Johannes was gekleed met kevelsharen en met een leren gordel om zijn lendenen en had sprinkhaar en wilde olie. En hij predikte zeggende: na mij komt die sterker is dan ik, die ik niet waard ben, neerrukkende de riem van zijn schoenen te ontbinden. Ik heb u wel gedoopt met water, maar hij zal u dopen met de Heilige Geest. En het geschiedde in diezelfde dagen dat Jezus kwam van Nazareth in Galilea en werd door Johannes gedoopt in de Jordaan. Dat viel nog een dienst tegen. Geen woord over kerst. Oudste evangelie, waar het dominee Lepelaar gezegd had dat je daar genoeg had. Geen woord over het belangrijkste geboorte ooit. Teleurgesteld, ging nogal niet eens naar bed. De volgende dag, 4 dagen voor kerst, stond hij weer op. En hij zei: ik laat mij voor Marcus in het veld slaan. Ik heb de dorpelingen beloofd dat ik kerst zou gaan vieren met ze en ik zal het vertellen als ik kerst vier. En dat niet maar. Als Jezus de belangrijkste mens was die geleefd waren. En Marcus noemt zelfs Zoon van God. Als hij de vlees geworden belofte is van God. Een belofte die niet met woorden alleen dient. Dan moet er nog sprake geweest zijn van een kosmisch gebeuren. Waarbij de kometen en vallende sterren de hemel deden verlichten. Zodat er licht scheen in de duisternis. En dat de licht op dat moment won van de duisternis. En dat de duisternis het licht niet in de nacht kreeg. En dan, maar toen stopte bovendien de zon. Ik vond het wel heel erg zweverig worden. Misschien kan ik dat kosmische terugbrengen op een ster. Want als je een ster ziet, zo heel ver weg, dan voel je je toch zo nietig. En niet alleen jij ziet de ster, maar ook honderden, ja, misschien wel duizenden mensen zien diezelfde ster. En die voelen zich allemaal nietig. Maar toch voelen ze zich verbonden met de ster. En in de nietigheid zijn ze toch deel van die grote kosmos, met z'n allen. Deel van Gods schepping. En nog iets maakt een gedicht over de ster. En hij noemde dat de ster. De ster. Ik zie op het strand de sterren stralen. Niks bijzonders, toch zo'n ster die zijn stralen neer laat dalen van zoveel lichtjaren ver. Maar als je dan na gaat denken, is het wel raar dat ooit zo'n ster ons zijn licht begon te schenken, meer dan 1000 eeuwen her. Voordat ik nog was geboren, voordat zelfs dat strand er was, je voelt je dan alleen, verloren, en als je weet, ik ben er pas. Plotseling echter besef je, niet alleen ik zie die ster. Als jij die ster ziet, dan tref je ook die ander van heel ver. Want die ander ziet de hemel tegelijkertijd. Met nou. En voelt zich door dat geremel sterk verbonden nu. Met jou. En zo kan een pasgeboren zoontje van een timmerman kijken naar dat stergeworden net zoals een wijzer kan. Eén, die ligt in Israël.
Israël en de wijze staat in Babylon, maar ieder kan vertellen dat hun band toen juist begon. Toen ze keken naar die ene, eeuwenoude heldere ster, voelde zich de verwijzer zich dicht bij hem, niet meer ver. Dan kun je dat toch verlengen met 3 koningen van ver die dat goud naar midden brengen, maar het blijft gaan over de ster. Mooi gedicht onder godsdienst, maar kerstboodschap. Toen ging hij naar bed, maar ik kon slaap niet vatten. Wacht, dat moet toch meer zijn dan zo'n kosmisch zweverig verhaal. Het gaat om de Zoon van God. En God is toch koning van het heelal, dus het gaat om een koningskind. En het geboorte van een koningskind, dat moet toch gepaard gegaan zijn met een triomflied. Een triomflied met het begin van de eeuwige victorie. Dat schalt over de hele aarde. En dan ze voor de volgende dag te gaan zoeken naar zo'n triomflied. En dat dezelfde avond nog in te gaan studeren met de leger van het kerkhof. De vrede ging in slaap. En droomde die nacht van een geboorte van een koning.